Ayaw mo ay. Right. Dia lekker stukje. Als ik aan het tegen kom ik die. En ik heb dan nog niet te fokken ik van zich gaan me niet kia. Ik is aan nog niet die beste nog weer. Ze me net zich van ik is aan het ai boy. Nou wat gaat ze maken als ik aan nog niet praat. Wat gaat ze maken als ik aan nog niet praat. Als ik praat. Als ik niet praat. Als ik niet praat. Ja. Als ik niet praat. Ja. Kan je zien? Nou, ik heb dan nog niet tegengekomen. Ik heb dan nog geweest dat ik hier moet komen. Ik is dan nog niet de beste van de lezen som. Ze ben dan nog niet ziek van het lezen som. Nou, wat gaat ze maken? Als ze nou net KG, zij gaat dan nou net drop. Van ik kom maar nou net weer daar. Gaat ze aan de spinier. Nou, wat gaat zij maken? Als ik nog net zo fijn zat. Als ik al fijn zat. En ik raak nog fijn. Ik is aan nou samen. Hij raakt aan nou die klein. Ik is aan nou die fijn. Is aan nou die fijn. Hij is aan nou die fijn. Kom eens drankje wijn. Ik is aan nou net 10 minuten krijg die pijn. Maar ik krijg die pijn. Drank aan die wijn. Kijk. Als je wijn dan gedronken, ze gaat dan checken van ik is aan de planken. Tegen dan checken van ik is aan de wanken. Ik is aan nou niet die beste gedronken. Nou wat gaat ze maken als ze die gekomen. Ze gaat dan dus krijgen van ik is aan gedommerd. En ik is aan nou niet die beste verloren. Kijk, ik kom aan nou net voor 100. Kom ik nou die naar bonnet. Ik is aan nou niet die beste gezondet. En ik kon ze die gaan nou fucking naar bonnet. Nou wat gaat ze maken als ik klaar. En als ik aan nou praat. Dan gaat ze een schrik van die kaart. Kijk naar je, ze gaan nu niet afzetten. Van ik is aan nu niet van die zaten. En ze moeten nu checken zijn rifle. Ik is aan nu niet in wat nu twijfel. Wat nu twijfel. Wat gaat zij maken?